Edward Belfort, parlementariër, plaatst ernstige kanttekeningen, maar ook uit zijn ernstige bezorgdheid wanneer het aankomt op de valutawet, maar ook in het bijzonder investeringsinstituut of enterprise die de regering wil opzetten. Het zijn er wat haken en ogen, het zijn er wat zaken die niet goed in elkaar zitten en volgens Belfort zou de regering toch wel moeten luisteren naar wat er gezegd wordt. Want start is wederom helemaal verkeerd voor wat betreft het opzetten van het investeringsenterprise. We voeren nu naar het vraaggesprek met Edward Belfort, parlementariër. Kijk, we hebben 5 jaar in de oppositie gezeten. Met wat bedoel ik? ABOP, VHP en PSPL. En we hebben altijd gezegd, we gaan het beter doen. Vorige regeerperiode werd door confrère meneer Yogi een KKF-uittreksel geproduceerd, waarbij 2 ministers in een NV zaten. En dat was conform mijn ambtsinstructie verkeerd. Meneer Bouterse heeft ze ontslagen. Oké. Nu, deze regering, zien we hetzelfde gebeuren met 2 ministers van Financiën en van Buitenlandse Zaken. Waarom gaan ze dan in een NV zitten? 1. Dan werd er gezegd, toestemming van de regering. Ik heb toen de vraag gesteld, waar is die missieve? Je ziet steeds stel ik de vragen en de regering kan de antwoorden niet produceren. Waar is die missieve? Missieve was er niet, bleek meneer Rusland, NPS-voorzitter, is niet geaddieerd. Als hij is niet gekend. De VP is ook niet gekend. De VP is voorzitter van de Raad van Ministers. Zo'n vergadering, voorgezeten door de VP, dat besluit, dat wordt op papier gezet, dat wordt een missieve genoemd. En dat ontbrak er. Maar de ministers zijn hier gekomen in het huis van het volk, staan liegen, bezijden de waarheid gesproken. Dan moet je consequenties verbinden eraan. Dat mag een minister niet doen in het huis van het volk, om het parlement te misleiden. Maar Brunswijk zei, ik ben niet gekend geworden. Wat bleek nu? Er is een oprichtingsakte ingeschreven te kantoren van KKF. En de minister komt duidelijk zeggen, er is niets opgericht enzovoort, geen geld gestort. De president idem. En ik produceer die uittreksel van KKF met gestort kapitaal 510.000 SRD. Oprichtingsakte heb ik ook geproduceerd bij notaris Kalising. Dus die akte is wel gepasseerd. Waarom moeten ze hier komen liggen? Oké, dan is het nu de beurt aan mij. Ik vraag aan de president, 2 vragen maar heb ik toen gesteld. President, hebt u toestemming gegeven, mondeling, dat wel schriftelijk, op de rechter? Hij heeft geen antwoord gegeven. Ik heb ook gevraagd, wat voor consequenties gaat u verbinden hieraan? Want die ministers hebben bezijden de waarheid gesproken. Kijk, in het ambtelijke hebt u dat beleidsmakers foto maken, kleine foto, je kunt zeggen, kijk door de vingers. Maar aan de andere kant heb je ook dat beleidsmaker kardinale foto maken waarbij je niet door de vingers kan kijken en de mensen gewoon moet bedanken. En dat van NewsService NV is precies zo'n probleem. Een grote fout, gelogen, zoveel fouten, meer dan 5 fouten gemaakt door de ministers. En er is hier vergaderd, toen is er geschorst, want de ministers zouden bedankt moeten worden. Er is een kleine kamer hier, proberen te lijmen en plakken. Ik heb toen gezegd, ik ga niemand verdedigen die zo'n kardinale fout heeft gemaakt. In KPS was ik, heb ik geen crimineel verdedigd daar, integendeel. Nooit gedaan, ik zal het ook hier niet doen en in de toekomst zal ik dat ook niet doen. Ik heb gezegd, ik ga niet stemmen om deze mensen te behouden. Begrijpt u? Zodoende heb ik mij onthouden van stemmen. En wat zien wij nu gebeuren? Er was toch niets opgericht. De president komt met een nietigheidsverklaring. Althans, dat moet nietigheidsverklaring heten. En daarin zijn er weer fouten gemaakt. Ze gaan nu naar een notaris om dat vast te stellen. Wel, dat moet je niet nu bij de notaris gaan doen. Ik wil de president geen college komen verzorgen. Maar dat is des rechters moet dat bepalen. Er is geld gestort als je met zoiets komt. Het is nietig. Wat is met dat geld gebeurd? Ziet u?
Dus nu komen ze met een ander ding weer. Ze namen Investment Enterprise, geloof ik, NV. En diezelfde twee ministers die toen kardinale fouten hebben gemaakt, die zijn weer genoemd in dat ding. Dus er is iets dat erachter schuilt. Begrijpt u? Waarom koet deze twee mensen? Je moet ze beschermen. Eén, je wilt ze niet wegjagen. Althans bedanken, om het normaal te noemen. En nu zetten ze weer in Suriname Investment Enterprise. Zogenaamd ga je kapitaal aantrekken. Is meneer Santoki die zei, investeringen stonden in de rij om te komen. Waar zijn ze nu? Nu moeten ze een zogenaamd investeringsbank oprichten om investeerders te gaan zoeken. Terwijl investeerders in de rij stonden. En we maken ons nationaal, internationaal belachelijk. Als dit alles door het buitenland gevolgd wordt, hoe serieus zal men Suriname nemen? Begrijpt u? Maar ook nog de ministers die zo constant in de fout gaan. Ik denk dat men andere bedoelingen heeft. Andere bedoelingen met zo een NV oprichten. Welke bedoelingen volgens u? Nou, dat moeten ze zelf weten toch? Dat weet ik niet, maar ik vermoed dat er andere dingen zijn. Want die twee ministers worden goed erbij betrokken. Die ene is niet opgegeven, meneer Parmesser heeft hier een uittreksel van KKF geproduceerd, recentelijk nog. Terwijl in die ene een nietigheidsverklaring zogenaamd is doorgehaald in KKF. Wat moeten we nu? Wat moet het volk niet geloven? Want je zei, je zou het beter doen. Die twee ministers in het kabinet Bouterse 2, die in de fout waren gaan, zijn bedankt geworden. En nu ga je diezelfde fout maken en je blijft dat maken. Ik kan dat niet goedkeuren. En de regering die heeft lak aan het volk, want het volk ziet al deze dingen toch. De studenten van de juridische faculteit, die zien deze dingen, docenten zien dat, notarissen zien dat ook, rechters zien dat ook, advocaten zien dat ook. We maken ons gewoon belachelijk. Maar zijn er andere coalitiegenoten die achter uw zienswijze staan? Wanneer je met ze praat, zeggen ze, ja, dat ding zit vol fouten. Maar hier? Ja, als ze met hun mening naar buiten willen komen, dat is punt 2. Maar ik ben voor niets bang. Wanneer ik de waarheid spreek, er is maar één waarheid hoor. Er zijn miljoenen leugens. Er is maar één waarheid en die waarheid is, Nieuwsurfen is opgericht. En nu zie je ze allerlei bochtekronkels nemen om die ene leugen van het is niet opgericht te bedekken. En steeds komt het naar boven. Want die ene waarheid is dat het vraagt naar die nietigheidsverklaring en andere dingen worden geproduceerd. Waarom heeft de regering, althans de president, die ene notaris die akte had gepasseerd, niet meer geaddieerd? Waarom? Ik wil graag weten waarom. Dus in dit stadium, heer Belfort, wat is het beste wat de regering zou kunnen doen als het aankomt op het investeringsenterprise? Dat aanhouden, goed afwikkelen en afzien van het oprichten van een nieuwe NV. Want we hebben NOB-bank, we hebben de Handels- en Kredietbank, Hakerenbank, we hebben VCB, we hebben andere banken hier, Surinaamse banken. Ik heb zelf het voorbeeld van meneer Venetiaan aangehaald. Van meneer Venetiaan is niet de eerste keer dat Suriname in het dal zit. Tot 3 maal toe heeft meneer Venetiaan met zijn team getoond zonder investeerdersbank op te richten, die geleerd is aan zijn partij, het land uit de blubber te halen. Die koers die nu niet onder controle is. Meneer Venetiaan heeft het jaren op 2,78 gehouden voor de dollar. Niemand zocht naar valuta. Onze SRD had waarde. Dan waarom probeer je het wiel opnieuw uit te vinden, terwijl meneer Venetiaan er daar is, om hem van advies te dienen? Gaat u kijken het kabinet van de president. Vol met adviseurs. Wat adviseren ze de president? Wat Steven Steves af naar de afgrond. Terwijl meneer Venetiaan er is, ik kan die man addiëren. In plaats dat je meer dan, ja ik weet niet hoeveel, ja, ontelbare adviseurs hebt, kan je toch meneer Venetiaan als adviseur nemen? Dan helpt hij u om dit land op spoor te zetten. Maar nee, anderen zeggen, ja ik ben niet bezoldigd en achteraf zien we bedragen naar boven komen. Het is niet goed voor het volk. Het volk ziet van, ik ben in de maling genomen. We zouden het beter doen, meneer Santoki zei. Ik heb diaspora kapitaal 2 tot 3 miljard. Als wij in de regering zaten, doelende op de VHP, dan hoefden we niet naar het IMF te gaan. We hadden andere opties. En nu kijk waar we zijn. Kijk waar we zijn. Dus dat is gewoon een stukje misleiding toch. En daar kan ik niet tegen. Het volk ziet dit alles en het volk gaat echt waar deze regeerders afstraffen.
Ze willen niet horen toch? Zogenaamd is het Belfort die vervelend doet. Maar laten mij praten toch. Als ze in de fout gaat, moet ik mijn mond houden en ja knikken. Dat ben ik niet. En dat zal ik ook niet zijn. Ik kijk met een juridisch bril naar de handelingen van de regering. Of meneer Satoki goed juridisch onderricht is, dat weet ik niet. Maar het blijkt steeds dat hij steeds steken laat vallen op het juridisch gebied. Maar vindt u, heer Belfort, dat u nu toch wel door bepaalde collega's van u in de steek wordt gelaten en of gekruisigd wordt? Nou, of ik in de steek gelaten word of gekruisigd word, dat is geen probleem. Belangrijk is, ik dien het belang van het volk. Ik dien niet een partijbelang of een regeringsbelang. En dat moet men duidelijk weten. Wanneer je hier zit in het huis van het volk, moet je de belangen van het volk verdedigen. Begrijpt u? Niet een partijbelang of een toevallige coalitiebelang. Daarvoor ben ik niet. Begrijp je? Je moet beleid maken opdat het volk beter wordt. Opdat het land op spoor gezet wordt. We zouden het redden toch? Orange Movement, Operatie Red Suriname. Waar zijn we vandaag aan de dag? Gaat u in de winkels kijken naar een liter spijsolie? Ja toch, ik weet niet waar u die mevrouw heeft geïnterviewd. Onder de markt. Onder de markt, die staatse mevrouw. Je hebt toch gehoord wat ze zei? Ze heeft het heel moeilijk en zo zijn er duizenden mensen die gestemd hadden, die hoopten van eindelijk ook Gobo. En ik hoor die vrouw. Mijn hart bloedt toen ik interview beluisterde van die vrouw. Die vrouw heeft geen kant uit te gaan. Maar heeft die? Een vrouw die zijn kinderen moet verzorgen, die een huishouden te draaien heeft, die heeft het moeilijk. En samen met haar duizenden andere scholieren. Meneer Satoki had beloofd, wanneer ik aan de macht kom, gratis onderwijs. Gratis onderwijs. En kijk nu. Kijk nu. Het leven is gewoon duurder geworden. Die dollar was tijdens Bouterse 7 zoveel. Het lijkt alsof het erger is geworden. Eerst naar 14, die koers is nimmer nergens te vinden. Nu een range tussen de 14 en geloof ik 16, ook nergens te vinden. Nu willen ze met een wet die koers betekenen. Terwijl je de productie moet opvoeren. Je moet produceren, wil je dus dollars hebben. En al die groente-exporteurs, die zijn boos, want die moeten hun zuurverdienstgeld niet komen inwisselen hier verplicht. En nu komen ze weer met een andere ding van taskforce bij financiën om mensen woningen binnen te dringen. Ik ga echt geen goedkeuring daaraan geven hoor. Ik kom uit KPS. Ik heb een historie van binnendringen van woningen. Ik weet precies hoe het aanvoelt, wat voor traumatische ervaringen het betekent voor de mensen. Begrijpt u? Een andere entiteit in het leven roepen om bij financiën onder te brengen terwijl je KPS hebt. Terwijl je de moederbank, de centrale bank hebt om daar te versterken. Maar dat wil je niet doen. Je wil een eigen legertje op nahouden om à la dol mensen in woningen binnen te dringen. Om hardwerkende Chinese ondernemers in de supermarkten van hun een beetje geld dat ze hebben verdiend met zweet, bloed en tranen af te pakken. Daar ga ik me echt niet voor lenen. Dus dat kunnen ze mij misschien als een boeman zien. Maar ik meen het met het volk. Ik meen het met het volk. Dit mooie land waarin wij leven, kan echt op spoor geholpen worden. Maar met dit soort praktijken, dan gaat het niet komen. Wanneer men daar zit, is men Oost-Indisch doof geworden. Men heeft geen gevoel meer voor de gemeenschap. Men laat de gemeenschap vierkant liggen en kijkt maar naar het ik. Het ik moet prevaleren. En dat is het niet. Goed leiderschap hebben wij nodig. En dat ontbreekt nu. Na 6, 7, 8 maanden regeren zien wij waar we vandaag de dag zijn. Dus hoe gaat de heer Belfort stemmen? Straks? Valutawet en... Als dit doorgaat. Ik ga niet stemmen voor de wet. Ik heb het al gezegd. Ik durf het te zeggen, ik ga niet stemmen voor zoiets. Want het gaat niet werken. En ik ga niet stemmen om een entiteit in het leven te roepen. Om à la dolwoningen binnen te dringen van mensen. Het supermarkten binnen in te vallen. Dat ga ik echt niet aan meewerken hoor. Wie zegt mij dat straks geen vervelende situatie gaat gebeuren. En dan gaat men liegen straks van die zich verzet. Maar die persoon is doodgeschoten. Ik ga echt mij niet daarvoor laten gebruiken of misbruiken.